Na de overwinning vorige week tegen Hezen diende Venray alleen op 1 plaats de opstelling te wijzigen. Bram Kirsten startte vandaag in plaats van Sander Lenders. De volledige opstelling: Frank Dekker, Jordi Wismans, Robert Willemsen, Roel Cornelis en Rick Egelmeers. In de achterhoede op het middenveld Stijn Brinkman, Bram Kirsten en Danny Pelzer. En voorin Bram Wievermans, Armin Schala en Jesse Rommen. ZSV start met de bekende namen Leon Thijs, Marco Manders, Ruud van der Vrande, Rick Wiersema en Niek van den Berg in de achterhoede. Het middenveld vormen Joep Klaassen, Koen Kunders, Maarten Kunders en Luc Matthij. En voorin staan Davy Althuizen en Thijs Meulendijks. Verleden week 1 minuut stilte wegens het overlijden van een aantal gewaardeerde vrijwilligers van SV Venray. Vandaag stond het elftal en de bezoekers stil bij het overlijden van Ingrid Leinders-Lucassen, moeder van eerste elftalspeler Bram Wievermans. De bezoekers uit Zeilberg mogen een stugge ploeg zijn, want zij kregen tot nu toe slechts 12 tegentreffers in de hele competitie te verwerken, waarvan er 4 waren in de Zeilberg door Venray. Het heeft tevens de minste verliespunten. Weet Venray vandaag weer ZSV van een overwinning te houden? De eerste kleine kansjes zijn in ieder geval voor Venray dat het initiatief neemt vanaf de aftrap. Arbiter Mandenmakers is hier van mening dat de overtreding op Wievermans buiten de 16 is en daardoor slechts een vrije trap voor Venray. De toegekende vrije trap wordt door Stijn Brinkman genomen. Met een vrije boogbal schiet hij naast het doel. Doelman van ZSV Leon Thijs zit er nog net aan met zijn vingers. ZSV weet dat het kan vertrouwen op een ijzersterke achterhoede, getuige het aantal tegentreffers. Het loert natuurlijk zelf wel op een kansje, want waarom zouden ze niet proberen te scoren? Niek van den Berg pikt hier een foutieve inspeelbal op. Davy Althuizen laat de bal lopen voor Maarten Kunders. Het is vervolgens aan Frank Dekker van Venray te danken dat de gastheren niet op achterstand komen. Ook in deze situatie is ZSV snel genoeg om te profiteren van balverlies van Venray bij Danny Pelzer. Joep Klaassen kan de bal oppikken. Een overtreding op hem wordt door de arbiter gezien, maar hij laat doorspelen. Koen Kunders heeft de bal, hij legt af op Althuizen, maar ook deze vindt doelman Dekker in zijn poging tot succes. De ruststand is vervolgens 0-0. Roel Cornelis speelt de bal. ZSV'er Maarten Kunders struikelt over zijn benen en de arbiter fluit hiervoor. Iets wat overdreven geeft hij zelfs een gele kaart. Een vrije trap voor ZSV is het gevolg.
Diezelfde Maarten Kunders kan vervolgens geheel vrijstaand de 0-1 binnenkoppen. 5 minuten onderweg in de tweede helft en Venray kijkt tegen een achterstand aan. Venray laat het hoofd niet zakken. Een afgeslagen bal. Venray weet balbezit te houden. Robert Willemsen brengt de bal in. Schala met de aanname en inzet. Het publiek baalt, even zoals de spelers. Want het is wederom doelman Leon Thijs die de inzet weet te keren. Aangezien Venray alle veldspelers die op de bank zaten in de warming-up heeft gestuurd, is het nu tijd voor Venray om te wisselen. Als eerste mag Stan Kirsten invallen. Verleden week wist hij 2 keer te scoren. Het zou voor Venray al heel prettig zijn mocht hij dat minimaal 1 keer kunnen herhalen. Tevens posteert het aanvoerder Robert Willemsen in de punt van de aanval. Na een half seizoen afwezigheid maakt Jarno Peters weer zijn opwachting in Venray 1. Een kwartier voor tijd lost hij Jordi Wismans af. Vullings lost Jesse Romme af. Deze 11 namen moeten vanaf nu dan de gelijkmaker zien te forceren. De ingevallen Vullings is het vervolgens dan ook die een goede mogelijkheid krijgt. Willemsen kopt door en de jongeling weet de bal helaas voor Venray niet over de zijn doelverkleinende doelman heen het net in te werken. Na 1 duel blijft de ingevallen Peters zitten. Hij blijkt niet verder te kunnen en Venray moet, doordat het al 3 keer gewisseld heeft, een wedstrijd uitspelen met 10 man. Er zijn dan nog enkele minuten te spelen. De ZSV-doelman Leon Thijs blijkt een ware ster in de weg vanmiddag, want hij bokst ook deze inzet van Bram Vievermans weg. De wedstrijd eindigt hierdoor op 0-1. Venray leidt tijdens de eerste wedstrijd van de derde periode hierdoor een vervelende nederlaag. En de ZSV is de nieuwe koploper. Zij zullen met de carnaval vooraan in de Polonaise lopen. Venray zal trachten om weer nieuwe krachten op te doen en dan vervolgens thuis tegen de Valk weer voor de 3 punten te gaan. Ja, Frank, je komt net uit de kleedkamer, je hebt de wedstrijd besproken, je gezicht sprak boekdelen. Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat we de hele wedstrijd eigenlijk beter zijn geweest dan Zeilberg. En door één momentje in de tweede helft doet je de das om, denk ik, vandaag. Want wat ik al zeg, de hele wedstrijd beter geweest. Beste van het spel, eerste helft kom je goed weg, denk ik. Dat je twee kansen, dat zij niet missen. Maar we missen zelf aan de andere kant ook een kans of 2-3. En de tweede helft zitten er nog een paar niet in en dan wordt het lastig. Nee, trieste gezicht inderdaad. Ja. Was onze kans om bovenaan aan te sluiten. En hebben we niet gepakt. Simpel is het. Dus teleurstelling bij iedereen. Dat is duidelijk, ja. Maar ja, het is wel zo dat Venray wel de doelpunten makkelijk tegen krijgt. Zag je ook vandaag? Klopt. Ja, hij valt makkelijker, maar het is al een standaard situatie. Maar als je er zelf 2 aan de andere kant inschiet, dan
Maar weet je die pot, en de afgelopen 2 weken hebben we aangetoond dat het wel kan. 2 keer de 0 gehouden. En voor de winterstop kregen we daar goals makkelijk tegen. Maar ja, ik denk dat het geen reden is voor deze groep om zich daar zorgen over te maken. We scoren makkelijk, maar we moeten gewoon zorgen dat we achterin wat meer vastigheid komt. Met Sander erbij dadelijk, maar ook met de overige jongens is dat gewoon mogelijk. En kun je gewoon bovenin meedraaien nog tot het einde van het seizoen en de komende jaren. Ja, het doelpunt was eigenlijk niet zo best verdedigd, moet ik eerlijk zeggen. Of zie je het anders? Nee, dat heb je goed gezien. Wij kwamen eigenlijk bij die vrije trap eentje tekort, koppend. En we waren eigenlijk te laat om dat recht te zetten. Dus we stonden in ondertal eigenlijk. En hij kwam ook nog precies op het hoofd van die jongen terecht. Dus ja, dat was slecht van ons. Dat mag eigenlijk niet gebeuren. Maar ja, het gebeurt wel. En helaas valt hij er nog binnen. Dus ja, dat hebben ze goed gedaan.